Urk. Daar bent u de burgemeester van, Jaap Kroon. Gisteren werd de 14-jarige Dirk Post begraven. Dat is heel ingrijpend. Het komt allemaal op je af. Dus ja, hoe ga je daarmee om? Er is geen draaiboek voor. Dus je vult dat op het moment zelf in. Ik heb gezegd, ik wil burgervader zijn. Dat wordt er dan ook echt van je verwacht onder die omstandigheden. En dat betekent dat je een luisterend oor hebt. Dat mensen naar je toe kunnen komen. Ik heb ook laten weten, ik wil naar de ouders van het slachtoffer. Daar ben ik ook geweest. Ik heb gesprekken met hen gehad. Werkt u samen met de dominees? Jawel, er is overleg geweest met de predikanten. En Dirk Post was ook lid van een van de kerkgemeenschappen. Dus die predikant die heeft zich er nadrukkelijk mee bezig gehouden. Maar verder is er is ook overleg geweest met de kerken. Hoe geef je dit ook een plaats in je gemeenschap en hoe ga je er ook als kerk mee om? Er is een advocaat die heeft wel in geuren en kleuren verteld wat er volgens hem of volgens zijn cliënten gebeurd is. De 12-jarige heeft toen gezegd dat hij een mes zag en dat... toen zijn zij van schrikken heeft gezegd, laten wij weggaan. Ze zijn toen weggegaan. Hij zegt toen, wij hebben toen een schreeuw gehoord. Ik heb justitie horen zeggen, en ik denk ook dat dat zo is... dat zo'n verklaring ook van invloed kan zijn op het goede verloop van het onderzoek. En dat hoort toch bovenaan te staan. Dat wat dat betreft en ieder ook in zo'n onderzoek recht gedaan wordt. En dat de feiten boven tafel komen en dat je niet moet doorkruisen met... voortijdig, want zo mag je dat toch ook wel noemen... met bepaalde informatie naar buiten te komen. Ik ben in Nederland de stemming gaan peilen. En daarvoor ben ik gegaan naar plaatsen waar ik gewoond heb in mijn jeugd. En ik ben begonnen in West-Nederland. Dat ligt op een steenworp, als je goed kan gooien, van Pieterburen. En daar heb ik een paar wonderlijke ontdekkingen gedaan. Ja. Wat ik het meest verbluffende eigenlijk vind van mijn hele tocht door Nederland... is dat het lijden, dus bijvoorbeeld ook met die werklozen... maar in Oost-Groningen ook de arbeiders en die hele strijd... dat lijden zo enorm uit onze samenleving verdwenen is. Het is allemaal toerisme, amusement, gezelligheid geworden. En daardoor schrikken we ook elke keer zo enorm... als er zich iets voordoet wat heel erg pijnlijk is. Ik praat dus ook met toeschouwers in Winsum... En daar komt opeens een mevrouw, een beetje beschroomd over de brug... met het verhaal dat haar grootvader ook in dat kamp als NSB'er heeft gezeten. En toen vroeg ik door, ik zei, nou, dan moet mijn vader... Die moet hem gekend hebben, want die moet daar als pastoor onherroepelijk op bezoek geweest zijn. En toen zei ze, ja, die heeft u gekend, want mijn tante heeft u gebakerd. Ja. Laten we nu hebben over je nieuwjaarshow. Ja. Wat daarin opvalt is dat je Nederland typeert als een land vol klagers. Ik concludeer uit die 4 uitzendingen die ik heb gemaakt in de reis in mijn land... dat de dynamiek uit ons land goed deels verdwenen is. Ja, dat is een zin die je Balkenende zou kunnen zeggen... maar wat bedoel je er precies mee? Daar bedoel ik mee dat qua nijverheid, qua de schouders onderzetten... qua inventiviteit... we naar een bedenkelijk slaperig peil zijn gezakt. Ik denk dat wij niet in de gaten hebben met Nederland en eigenlijk met Europa... dat we een gepasseerd station zijn. En dat de wereld en de economie en alles over ons heen aan het walsen is met de grote landen. Tarena Houben. Uw broer raakte 26 jaar geleden betrokken bij een auto-ongeluk. En raakte daar al of niet in coma. Hij werd voor dood het ziekenhuis binnengedragen en bleef in een coma liggen... waaruit hij nooit meer echt ontwaakte. De geneesheren noemen zijn toestand hopeloos, maar zijn ouders zien het anders. Hij was dus ongevoelig aan de linkerkant. En dat gevoel heeft hij teruggekregen. Hij was blind, hij had geen reactie meer. Hè. Hij is weer gaan zien. Natuurlijk, dat heeft heel lang geduurd om dat terug op te bouwen. Had u dan ook het gevoel dat u kon communiceren met uw broer? De input, dat leek wel, voor ons tenminste, dat leek inderdaad daar te zijn. Maar er kwam niks uit. Hij kon alleen maar zeer apropos zuchten bijvoorbeeld. Of wegtrekken. Ik merk dat familie dat contact soms benoemt. En ik merk zelf dat contact niet. Maar ik denk dan niet, dat kan dan niet.
En nu is het spectaculaire, en dat nieuws is over de hele wereld gegaan nadat het in het Duitse blad Der Spiegel heeft gestaan, dat er weer met een bepaalde techniek ook communicatie met hem te doen is, waar anderen iets van zien. Ik kon alles horen, zien, voelen. Ik nam gewoon niet deel aan het leven. Mensen die het zien denken, is het niet gewoon die mevrouw Dat is als je... die zijn hand leidt in plaats van dat die hand die mevrouw leidt? Dat is als je het hele proces niet meemaakt, kun je dat denken natuurlijk. Bent u er vast van overtuigd dat de woorden die daar uitkomen, dat de woorden van Rom zijn? Bijna vast. Dat is dus niet vast. Een zonderling die leefde van de wind, die al de raarste dingen had gevonden. Hoe kwam die jutter nou weer aan dat kind?